Volk van Suriname, broeders en zusters. Op 18 maart vieren wij het Holyfeest, een nationale feestdag in Suriname. Dit feest is een lente- en overwinningsfeest met een universeel, democratisch en spiritueel karakter dat wereldwijd wordt gevierd. Holi wordt ook wel gezien als een feest van verbroedering en wordt door bijna iedere Surinamer gevierd. Het Holyfeest brengt de kleuren van het leven en de liefde met zich mee. Omdat elke kleur een kracht in het leven symboliseert, zijn kleur en leven onafscheidelijk en spelen ze een belangrijke rol in ons leven. Het Kleurenfestival is een weerspiegeling van onze multiculturele en heterogene Surinaamse samenleving. De moraal van alle vertellingen die met Holi te maken hebben, gaat over de overwinning van het goede op het kwade. Al deze volksoverleveringen helpen de mensen om een goed gedrag in hun leven te volgen en te geloven in de deugd om waarheidsgetrouw te zijn. En dit is uiterst belangrijk in onze moderne samenleving, waar sommigen helaas hun toevlucht nemen tot kwade praktijken voor een kleine winst, terwijl anderen die op het goede pad bezig zijn, gedupeerd worden. Wij Surinamers, broeders en zusters, hebben gemeenschappelijke banden in de geschiedenis. Maar we hebben ook een gemeenschappelijke toekomst, die van diversiteit, die een kracht openbaart en die verder gaat dan het politieke en het economische. Dat is de kracht van mensen. Dat is onze kracht, ongeacht ras, geloof en cultuur, die elkaar niet alleen maar tolereren, maar ook elkaar begrijpen en eerbiedigen. Het is deze rijkdom aan diversiteit in ons land, de samenbundeling van alle burgers die beter en slimmer gaan samenwerken. We kunnen vaststellen, ja, dat we in Suriname niet arm zijn omdat het ons ontbreekt aan natuurlijke hulpbronnen of omdat de natuur wreed was tegen ons. In Suriname zijn we arm omdat het ons ontbreekt aan de wil om beter en slimmer met elkaar samen te werken. Een coalitie van de goede wil die bereid is dwars door alle verschillen te werken naar die nationale eenheid en nationale ontwikkelingen. We moeten meer gebruik maken van elkaars sterke kwaliteiten. Het Holyfeest staat niet alleen symbool voor eenheid en gelijkheid, maar ook voor de overwinning. Het is een triomf van het goede op het kwade, van tegenspoed naar voorspoed, van verdriet naar vreugde, van vooruitgang op achteruitgang, van welvaart op armoede en van ontwikkeling op vernietiging. Holi verbroedert, Lobby Brada Nangasisa. Aan de vooravond van het Holyfeest roep ik u allen daarom op. Laat u inspireren en motiveren om die eenheid op te zoeken. Dit om zodoende maximale bescherming te bieden aan u, uw familie en anderen met wie u in contact treedt. Gezien de COVID-pandemie adviseer ik jullie zoveel mogelijk massafeesten te vermijden en de protocollen in acht te nemen. Broeders en zusters, laten we als samenleving dit feest aangrijpen om alle verschillen die er bestaan tussen individuen en groepen voor altijd achterwege te laten en te zoeken naar die overeenkomsten die ons nader tot elkaar brengen om zo te groeien naar een echte natie, naar nation building die wij hard nodig hebben in ons land. Landgenoten, dit feest wordt eveneens geïdentificeerd als een festival van de landbouw, goede oogsten en het vruchtbare land. Geluk, vreugde en vrolijkheid zouden in ieders leven nieuwe kracht en energie moeten brengen. Het is eveneens een viering van leven en goedheid om de geest van broederschap te versterken en de vriendschapsbanden tussen ons te verdiepen.
Laten we samen ernaar streven de vriendschapbanden te behouden en te versterken. Broeders en zusters, laat dit festival de barrières doorbreken die ons verdelen en laten we ons verenigen in de zoektocht naar gedeelde welvaart, vrede, vooruitgang, harmonie, saamhorigheid en vreugde. Het Holi Festival houdt ons levendig en het is iets wat ons hart raakt. Landgenoten, hoewel deze COVID-pandemie het Holi Feest dit jaar nog steeds beïnvloedt, moeten wij met veel meer vertrouwen naar de toekomst kijken. De regering heeft een pad van herstel, stabilisatie en groei uitgezet. En ik ben als president van Suriname ervan overtuigd dat we een goede toekomst tegemoet gaan. Mede namens de regering en de First Lady wens ik aan ieder een gelukkig en gezegende Holi toe. Soep Holi. God bless you all.